Goedemiddag dames en heren. Vandaag ben ik bij de Wiekslag in Beringen, waar ik in gesprek ga met de initiatiefnemers van de Duofiets, Jolande Wijers en Angelique Niesen. Goedemiddag dames. Goedemiddag. Goedemiddag. Jolanda, kun jij vertellen wat het idee was achter de Duofiets? Nou, het idee achter de Duofiets, ik moet eerst zeggen dat Angelique die kwam met het idee om van haar werk uit om een project te starten in het dorp wat met leefbaarheid te maken heeft. En toen kwamen we eigenlijk samen al snel op het idee om voor een Duofiets te gaan. Op heel veel plaatsen hebben ze hem al vanwege een zorginstelling, maar in Beringen krijgen we dat natuurlijk niet. Dus ons leek dat een heel mooi initiatief om ons daar volledig voor in te gaan zetten. Dus ja, daar is het gestart. Oké, dank je. Dank je. Angelique, wat hebben jullie gedaan om de aanschaf van de Duofiets te realiseren? We zijn in samenwerking met van ons kantoor van Kaas Adviesgroep. Zijn we samen met de Regiobank. Kunnen wij projecten starten die dus dit soort initiatieven samen alles regelen daarvoor, zeg maar. En dat hebben we gedaan. We zijn in juli, augustus ben ik samen met Jolanda dat project gestart. Dat is een crowdfundingscampagne en dat hebben we in gang gezet. En daar hebben we ons heel hard ons best voor gedaan. En uiteindelijk heeft dat tot een geweldig resultaat geleverd. Dus daar zijn we heel trots op. Oké. Jolanda, het is natuurlijk altijd een bepaalde periode nodig om van idee tot aanschaf te komen. Zijn jullie in die periode tegen zaken opgelopen waarvan je zegt van hé, voor een andere keer? Nou nee, niet zozeer tegen zaken aangelopen. Want alles wat vanuit de regiobank zeg maar aangeboden werd aan hulp achter de schermen voor de crowdfunding, dat was gewoon helemaal top geregeld. Die mensen kon je gewoon... Ja, de lijntjes waren heel kort. Hier de samenwerking met Stijn Goot. Dat was gewoon helemaal top. Hè. De fiets hebben we hier in de Wiekslag kunnen stallen. De reservering wordt vanuit Stijn Goot mee geregeld. Dus eigenlijk kunnen we niet... Nee, alle mensen waren enthousiast. De donaties kwamen goed binnen. Dus eigenlijk waren we alleen maar blij. Denk ik niet dat we iets hebben gezegd dat wat negatief was, wel? Nee, helemaal niks. Oké. Nee. Angelique, ja, de fiets is een net, heb ik begrepen. Dat klopt. Zijn er al reacties binnengekomen vanuit de bewoners? Ja, we hebben al heel veel positieve reacties ontvangen. God, wat goed dat jullie dat initiatief geregeld hebben. Natuurlijk wel jammer dat die nu niet volop gebruikt nog kan worden vanwege het weer. Maar we gaan zeker volgend jaar iets leuks organiseren, zodat die weer in het nieuws komt en dat we dan samen dat initiatief weer op kunnen pakken, dat de mensen de fiets volop kunnen gaan gebruiken, want daar is hij voor. Het initiatief moet mensen samenbrengen en daar hebben we het voor gedaan. Ja. En dus daar gaan we ook zeker nog mee verder. Oké, een heel mooi initiatief dus. Wat moeten de inwoners doen om de Duofiets te lenen, te reserveren? Ze kunnen zich bij de Wiekslag melden. Ze kunnen bellen of een mailtje sturen en dan kunnen ze fiets reserveren voor een dagdeel. En tegen een klein gering bedragje kunnen ze hem dan lenen en dan mogen ze iedereen meenemen die ze willen. Wel of niet hulpbehoevend. Iedere inwoner uit Beringen mag er gebruik van maken. Oké. Ik heb begrepen dat er ook een ambassadeur was voor de Duofiets. Dat klopt, Ik heb ook begrepen dat wij nu bij hem op bezoek gaan. Hij weet niet dat wij komen. Nee. Dus ik stel voor dat we nu richting zijn huis gaan. Goedemiddag, wij zijn weer terug in Beringen, waarbij we zo meteen gaan aanbellen bij de ambassadeur van de Duofiets, Jan Jeuken. Hij weet dat hij thuis moet zijn, maar waarvoor is voor hem volslagen onbekend. Dus we gaan nu samen, Jolanda, Angelique en ik, gaan aanbellen bij Jan thuis. Goedemiddag. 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 Jan, mag ik Jan? Mag ik Jan zeggen? Ja, maar... Hallo. Ja, zeker weten. U wist
dat hij thuis moest zijn, maar waarvoor, dat was voor u volslagen onbekend. Dat was behoorlijk raden, toevallig, dat ik naar de radio te luisteren, PNM. En dan vind ik toch dat ik heel hoog aangeslagen word als ambassadeur van de duofiets. Ja, nou, Ik vind het wel mooi. daarvoor komen we even langs. U bent de ambassadeur van de duofiets. En samen met Omroep PNM willen Jolanda en Angelique u wat aanbieden. Mooi, Een aardigheidje. dankjewel. Ja, en misschien is ambassadeur een groot woord, ja. Maar dan hebben ze het wel helemaal top gedaan. Ja. Dat is heel fijn, Ik dankjewel. vind het fijn dat het er is. Ja, zeker. Daar zien we ook Daar zijn we heel blij met. Ja. Absoluut. Ja. Dus, Veel gebruik van gemak moet weren. Dat is het hoofdzakelijk wat ze voor aangeschaft. door is er aangeschaft. Ja. Dus de tijd zit een beetje met tegen nou. Nou is het een beetje koud. Want ik kon zelf ook niet fietsen nou. Nee. Maar anders, veel op de fiets. Ja. Bewegen. Ja. Bewegen. Mag ik u 2 kleine vragen stellen? Best. Wat betekent voor u de duofiets? Dat je eens weg kunt van de stoel. En bewegen. Ik kan het niet vaak genoeg zeggen. Bewegen. Dat is de duofiets. En ik hoop dat er heel veel gebruik van gemaakt gaat worden. Laten we dat hopen. De andere vraag was eigenlijk vanuit het publiek. Men zat zich af te vragen, wat is nou het verschil tussen een tandem en een duofiets? Daar zit je, een duofiets zit je naast elkaar. En een tandem, ik heb er zelf ook eentje, zit je achter elkaar. Kijk, ik hoop voor de kijkers en luisteraars dat nu weer voor eens en voor altijd het probleem uit de lucht is gehaald. Wat het verschil is tussen een duofiets en een tandemfiets. En een tandem. Het mooie ervan is, je zit naast elkaar, je kunt elkaar zien, je kunt met elkaar babbelen. En dat is op een tandem, dan zie je elkaar alleen maar vanuit de rug. Ja, Dus, maar het is allebei bewegen. hartelijk dank. Graag gedaan. Fijne feestdagen toegewenst. En dat u vooral volgend jaar veel gebruik kunt maken van de duofiets. Dat hopen we maar. Dames, Ja. Dat hopen we al. Dat hopen Ja, we. hartstikke bedankt. Geet bedankt voor de inzet, want het is een behoorlijke inzet geweest. Ja, maar dat was Dus- het allemaal weer. Was het hè? dik en En het dubbel resultaat is helemaal top. Dus. Ja. Goed zo. Ja, hebben we goed gedaan samen. Van volgend jaar volop tegenaan, zeggen we. Wij dan, zullen hè? er regelmatig gebruik van maken. Ja, goed Ja. zo. Helemaal Dus, top. Helemaal zo. fijn. Alleen een beetje warmer weer. Ja, goed. Maar Je dat kunt zich komt. ook lekker warm aantrekken. Hè? Dat klopt. Dat kan. Dus regen is wat anders, maar als het droog is, dan is het heel makkelijk om te fietsen. Ja. En ik denk dat ik zo meteen moet nog een boodschapje doen dat ik hem toch ook nog pak. Kijk. Dus Goed. fietsen. Goed bezig. Graag gedaan. Hartelijk dank Dames, en veel bedankt plezier. voor de attentie. Ja, graag gedaan en veel plezier met de fiets. Dankjewel.